Vandaag wil ik samen met jullie yoga doen voor onze psoaspieren. De psoaspieren zitten heel diep in het lichaam, verbinden het onderlichaam met het bovenlichaam, zorgen ervoor dat wij de benen kunnen opheffen of ons kunnen beschermen als het nodig is. Maar telkens wij stress creëren in ons hoofd, creëren wij spanning in de psoaspier. En als er veel spanning in die psoaspier zit, dan krijgen wij veel pijn in de onderrug, problemen in het bekken, in het spijsverteringsstelsel, zelfs tot in het middenrif, problemen met de ademhaling, dat we te hoog vanuit de borst ademen, niet meer met de buik ademen. Vandaar het belang van die psoaspieren soepel te houden. En dat gaan we nu vandaag samen doen. Goed, we starten. We gaan eerst die psoaspieren een beetje losser maken. Dus je zit op je zitbotten, niet op je staartbeentje. Je zit op je zitbotten en je brengt je voetzolen samen. Je brengt je voetzolen zo dicht of zo ver het goed voelt voor jou. Lichaam, niet voor je ego, niet voor het denken, voor je lichaam. Dus we starten met voelen in het lichaam. Hoe voelt je lichaam op dit moment? Probeer de controle over je lichaam los te laten. We landen in onze lach. Als een mens lacht, dan komt hij in het hier en nu. Ontspannen. Aanwezig. Dus je geeft je bek in de tijd, je geeft je psoaspier in de tijd om te lossen, om de zwaartekracht het werk te laten doen. Waardoor we kunnen heel zachtjes vlinderen. Als je niet met je handen naar je voeten kan, dan kan je de handen zachtjes op de benen plaatsen. Kan ze op de grond plaatsen. Je zoekt een comfortabele positie voor jouw lichaam. Ieder lichaam is uniek. Je kan eens afwisselen. Links-rechts, fladder-fladder. Niet hard, zacht, vanuit je zachte kracht. Bekken is zachtjes aan het openen. We doen de eerste effectieve werkhouding van de Agni Stampasan. Het houtblokje, vuurblokje, houtblok, vuurblok. Het onderbeen leg je evenwijdig met de rand van je mat. De knie komt niet naar buiten, nee, de knie komt naar binnen. De voet geflext, tenen naar de schenen. Je brengt je rechterbeen op je linkerbeen. De rechterknie komt boven de linkerenkel. De rechterenkel komt boven de linkerknie. Je zit op je zitbotten, je kantelt je bekken naar voren, dus je duwt je poep naar achter. Als dit niet lukt, voor veel mensen zal dit niet lukken. Ik train dit dagelijks, hè, waardoor dit mij wel lukt. Ja. Als dit jou niet lukt, dan neem je gewoon een Sukhasan. Een kleermakerset. Dit kan al meer of voldoende zijn. Je kantelt je bekken naar voren. Dat betekent, je duwt je zitvlak naar achter en dan voel je die strekking. We laten eerst terug de zwaartekracht het werk doen. We ademen in de houding. Asan betekent comfortabele, stabiele houding. Comfortabel, maak het jezelf comfortabel. Je kan kussentjes of blokjes onder de knieën steken.
Stabiel betekent dat je met je geest aanwezig bent in je lichaam. Met je bewustzijn en je focus. Ons bekken wordt zachter, we zijn aanwezig in het lichaam. We doen nog een voorwaartse buiging. Adem in, maak je lang. En recht terug. Je duwt je poep naar achter. Met de rechterrug ga je naar voren vanuit het bekken. En als je niet verder kan, dan bol je de rug. Dus ofwel blijf je hier. Misschien ga je dieper in de houding. Misschien kunnen de ellebogen op de grond, de armen op de grond. Misschien kan je neus naar je benen. Gebruik je bewustzijn om aanwezig te blijven in je lichaam, in de ademhaling, in de houding. En je rolt jezelf zacht terug, rechtop. We wisselen van kant. Dus als je in een Sukhasana zat en een kleermaker zit, dan wissel je nu gewoon. Ja? Dan leg je het andere been voor. Oké? Dan doe jij ondertussen de andere kant. Het rechterbeen plooien, de knie niet naar daar, de knie komt naar binnen. Niet te veel ook. Hè? Het onderbeen evenwijdig met de mat. De voet geflext om de knie te beschermen. Linkerbeen komt op het rechter. Linker enkel op de rechterknie. Rechterknie. Sorry, linkerknie op de rechter enkel. Flex de voeten. Geef je lichaam de tijd om in de houding te landen. Nooit duwen. De zwaartekracht doet het werk. Je lichaam ontspannen houden. Bekken naar voren kantelen. Dus je duwt je poep naar achter. Je voelt de stretch in de psoaspier, dat is de bedoeling. Hè? Als je voelt dat je niet op je zitbotjes kan zitten, dat je echt met een bolle rug zit op je staartbeen, dan moet je verhogen. Dan steek je een kussentje of een blokje, dat mag tot 20 centimeter, onder je zitbotjes. En dan ga je daarop gaan zitten. Dan ga je voelen dat je makkelijker je bekken kan kantelen. Ons bekken is ondertussen aan zacht worden. We zijn aanwezig in die lach. Een waar mens. Oké, adem in, maak je lang. Lengte maken vanuit die ruggengraat. Met de rechte rug gaan we naar voren vanuit het bekken, de kneeptalli. En dan bol je eruit. Dus oftewel blijf je hier, hou die armen en die schouders zacht. Ja? Blijf je zitvlak naar achteren duwen of misschien gaan die armen naar de grond. Misschien gaat die neus naar de benen. Maak het niet erger door nog meer spanning te maken in je bekken, he, door alles vast te houden. He. Probeer alles los te laten.
men er alweer zachtjes terug. Ja, heel goed. Nu gaan we dit stuk gaan strekken. Dus we gaan de heupbuigers, de quadriceps, psoas en de buikspier gaan strekken. Daarvoor gaan we naar onze hagedis, de pristasan. Dus we gaan zitten in een alle zes houding. De handen onder de schouders, vingers heup breed, tenen gekruld. Je plaatst de handen en hand naar voren. Schouder breed. Je strekt de benen, je kijkt naar je voeten. De voeten zijn heupbreed. Je duwt je hielen naar de mat. En je brengt nu je linkervoet aan de buitenkant van je linkerhand. Als je dit niet in één keer kan, dan is dat niet erg. Dan neem je de enkel vast. Plaats je de voet naar voren. Handen onder de schouders. En nu de rechterknie op de mat. De rechtervoet gepoint. De linkerknie blijft boven de linker enkel. Dit kan voldoende zijn voor jouw lichaam. Dan blijf je hier. Misschien kan je lichaam iets dieper en dan plaats je de ellebogen op de mat. Je blijft in het midden, dus je valt niet naar rechts. Blijf hier terug ademen in de houding. Van emoties, van sensaties. We gaan ook niks vastgrijpen. We blijven gelijkmoedig in het nu. We blijven in het hier en nu. We aanvaarden de situatie zoals zij is en we verzachten de situatie met het aanwezig zijn van het bewustzijn en de ademhaling in het lichaam. En dan kunnen de handen onder de schouders. Dan breng je eventjes je kont naar je hiel. Je strekt het voorste been en je flext je voorste voet. Dan breng je de linkerbeen terug naar achter. Ik denk dat jullie een groot gezucht kunnen horen aan de camera. Dit is mijn hondje Roana die in de zon ligt achter de camera. Oké. Dit ben ik niet. Goed, we doen die andere kant. Strek de benen hier naar de mat. En je brengt je rechtervoet aan de buitenkant van de rechterhand. Wederom, als dit niet lukt in één keer, dan pak je vast. Breng je de voet naar voren. Handen onder de schouders, linkerknie op de mat, linkervoet gepoint. Dit kan voldoende zijn of je kan iets dieper. Geen ego. Luister naar je lichaam. Voelen. Niet naar links vallen, blijf in het midden. Aanvaard de situatie zoals ze is, in alle gemak. Met die lach. En we kunnen die lach onderverdelen. De L. Lichaam ontspannen. De A, adem. De C, fysieke glimlach. En de H, luister naar je hart, onze ziel, hè? Onze guru. Wat vertelt jouw innerlijke guru je ziel?
Psoas, yoga. Eén worden met je psoas. Handen onder de schouders. Je kont naar je heel vanaf. Strek je voorste been. Flex de voorste voet. We gaan terug met de rechterbeen erachter. Eventjes op de buik gaan liggen in Makarasana, de krokodil, om die spieren te ontspannen. Je dikke tenen raken elkaar. Heel vallen naar buiten. En met je hoofd en je armen doe je wat je wil. Je schud ik je met de kont. Om het bekken te ontspannen. Blijf aanwezig in je lach. Onszelf zachtjes terug rechtop. We komen terug zitten in een makkelijke zithouding. Zo. Als het de eerste keer is dat je deze houdingen beoefent met jouw lichaam, dan zal je zeggen, dit is niet voor mijn lichaam gemaakt. Jawel hoor, jawel. Train jezelf, train je psoaspieren, maak ze zachter, doe het elke dag. Of misschien zeg je elke dag en doe je er 3 in de week, dat is ook al goed. Ja? Maar probeer regelmatig deze houdingen te beoefenen om je psoaspieren gezond te houden. Want gezonde, flexibele psoaspieren zijn een gezond, flexibel lichaam en geest. Oké? Dank jullie wel. Namaste.